Hoeveel geld heb je al uitgegeven deze kermis? Daar wil ik het graag niet over hebben. Als mam kan dit ook zien. Dus daar wil ik het even niet over hebben. Pak een beetje toch al 100 euro. Ik zit nou op eurotje of 100 of zo. Maar voor 4 dagen vind ik dat schappelijk. Ja, het valt nog mee, want eigenlijk zou vandaag mijn loon gestort worden. Dus, maar die heb ik nog niet. Maar voor de rest is al mijn geld aan Lumpia's opgegaan. Ja, dat weet ik niet meer. Nee. Ben je de tel kwijt? Ja, geen idee. Ja, ik ben pas 1 avond geweest. Dus ik denk dat vanavond een dure avond gaat worden. Ja, een eurotje of 80. Dat weet ik niet. Dan moet ik even op mijn bankrekening kijken, maar daar heb ik op dit moment geen zin in. Veel te veel, vooral aan Lumpia's. Maar het scheelde. Ik heb die kaart voor de kroegentocht al heel lang geleden gekocht, dus dan voelt het nou wel een beetje gratis. Ik heb echt geen idee. Daar mag je geen uitspraak over doen, maar het zit over de 200 euro heen, denk ik. Volgens mij 150 of zo. Valt nog mee, het is de 4e dag. Maar we moeten nog geld uitgeven vandaag. Maar die grijpmachines die zijn abnormaal. Daar zit ik al 50 euro in of zo. Ik 130 euro, maar ik heb ook nog munten, dus dat valt nog mee. Je kunt nog vooruit. Ja, ik kan zeker nog vooruit. Nou, 34 euro aan die kaart. Dat is eigenlijk het enige. En daar ga ik het ook echt bij laten.